vandaag de zeehondenfamilie verhuizen. Vader, moeder met 2 jongen, die gaan we straks allemaal vangen. En dan gaan we ze overzetten in het nieuwe verblijf van ze. Het klinkt heel gemakkelijk. Het klinkt gemakkelijk, ja. We hopen ook dat het gemakkelijk gaat. Maar straks gaan we met een paar mensen het water in. We laten het water nu al zakken, zodat ze niet zo goed meer kunnen zwemmen. Want anders is het echt geen doen. Hebben ze er zin in? Nou, als ze zouden weten waar ze terechtkomen, denk ik wel. Maar nu op dit moment denk ik niet dat ze het leuk vinden. Nee. Dat hebben jullie niet van tevoren even verteld? Ja, we hebben het natuurlijk wel even verteld. Maar ja, of dat overkomt. Moeten de zeehonden niet bang worden? Want jullie zijn met echt een heel team, hè? Ja, dat is waar. Nou ja, zoals ik net al zei, zullen we vast wel stress zijn. Maar ja, het gaat helemaal goed komen. Gaan wij weer zorgen. Ik zou er wel bang voor worden met al die schepnetten en zo. Ja, nou ja, ik zelf ook wel hoor. Maar we gaan kijken. Misschien hebben we ze niet eens nodig. Dus misschien dat het helemaal soepel verloopt. We gaan even kijken. Het is ook voor mij de eerste keer. Dus het is sowieso spannend. Droge voeten? Ja, ik nog wel. Met Rob, Standers en David. En mijn is nog droog, ja. Nou, nu komt het spannendst, of niet? Ja, inderdaad. Nieuw verblijf. Wordt leuk. Wordt zeker leuk. Ja, dat is... Ik ben echt benieuwd. Snijdt ook niet of zo. It's a beautiful day. The sun is shining. I feel good. No one's gonna stop me now. Oh yeah. It's a beautiful day. I feel good. I feel right. No one's gonna stop me now, mama. Dit bevalt ze wel, of niet? Ja, volgens mij hebben ze het echt prima naar hun zin. Je ziet ze mooi lekker rustig ronddobberen. Ik denk dat zo, kijk, dan zit er al eentje een beetje te rusten. Ik denk dat ze straks, als ze wat langer hier zitten, al echt op het midden van het eiland gaan zitten. Ja. Missie geslaagd? Ja, hartstikke. Het is echt gewoon hartstikke goed gegaan.